nous sommes dans l'office de tourisme du pays d'Hazebrouck, dans la partie qui a été construite pour agrandir l'office de tourisme du pays d'Hazebrouck. Donc de ce côté-ci, vous avez l'ancienne partie et ici on est dans la nouvelle partie de l'office de tourisme. On a tout changé, puisque on est parti d'un bureau municipal de tourisme de 35 mètres carrés à un office de tourisme sous forme associative qui fait le double de superficie, un peu plus de 60 mètres carrés. Tout ce que vous voyez là a été réalisé grâce au programme Westhoek sans frontières. On a les plaquettes qui concernent Hazebrouck, les plaquettes qui concernent le pays Cœur de Flandre, tous les événements culturels, tout ce qui concerne le Nord-Pas-de-Calais, tout ce qui concerne aussi et qui valorise nos adhérents. Vous trouverez sur un présentoir tous les brochures concernant les adhérents de l'Office de tourisme et bien entendu les plaquettes traduites en anglais et en néerlandais. Behalve het bezoekerscentrum is er in Hazebrouck nu ook een ontdekkingsroute die pas in oktober is geopend. Informatieve borden nemen je mee door de stad. We staan hier in het bezoekerscentrum voor Yper en de Westhoek en hier tonen wij de toeristische troeven die de streek te bieden heeft. We werken met eilanden. Er zijn 3 geografische eilanden, Yper Centrum, omgeving Yper en dan de rest van de Westhoek en Noord-Frankrijk erbij. En dan een 4e eiland dat specifiek gaat over de Eerste Wereldoorlog. We maken gebruik van de nieuwste presentatietechnieken en bijvoorbeeld ook wat je hier ziet. Dus wij gebruiken geen papieren affiches meer, maar enkel nog digitale affiches. En er zijn zo een 3-tal dergelijke informatieborden hier in het bezoekerscentrum waar de mensen dus kunnen zien wat er op vlak van evenementen te beleven is in de stad en de streek op dit moment. Dit is specifiek de kiosk over de Eerste Wereldoorlog en daarin kun je in het hoofdmenu kiezen tussen highlights, oorlogssites en musea bijvoorbeeld. En ik klik nu eventjes op musea. Dan krijg je de lijst van deze musea. Dan kun je doorklikken naar meer informatie. Ik klik hier op de IJzertoren. Krijg je informatie over de IJzertoren, maar krijg je ook meteen tips erbij over andere zaken die ofwel geografisch gelinkt zijn daarmee, ofwel thematisch gelinkt zijn. De architectuur heeft ook aandacht voor de historiek van het gebouw. Grote doeken en stoffen zitmeubelen verwijzen naar de lakenindustrie van Yper in de middeleeuwen. Het bezoekerscentrum is gerealiseerd samen met de volledige vernieuwing van het In Flanders Fields Museum en speelt daarin ook een cruciale rol, want alle bezoekers van het In Flanders Fields Museum verlaten het gebouw via dit bezoekerscentrum. Dus ze worden aangelokt door het museum, maar hier tonen wij hen dat de streek nog heel wat meer te bieden heeft naast het In Flanders Fields Museum zelf. Nous sommes à l'Office de tourisme Maison des Archers de Watt. Alors pour préciser les choses, Watt est une petite commune qui est située à la limite de la Flandre et de l'Artois. La Maison des Archers, c'est un bâtiment que nous avons aménagé, que nous avons construit aussi, puisqu'à côté de l'Office de tourisme où nous sommes se trouvaient 2 petites maisons achetées par la commune et nous les avons réhabilitées en salle d'exposition avec l'aménagement des caves et d'une grande salle d'exposition qui pourra notamment contenir le géant des archers. Et puis nous avons créé une extension qui est un nouveau bâtiment qui permettra de faire de la projection et une salle d'exposition temporaire. De reus heet DD, 4 meter groot en een van de blikvangers van het nieuwe bezoekerscentrum. Le tir à l'arc, c'est quelque chose qui est typique du nord de la France. Et puis c'est un sport qui est aussi pratiqué de l'autre côté de la frontière, en Flandre belge. Et c'est pour ça que ce projet Interreg avait tout lieu de se passer ici. Watt étant, comme je l'ai dit, à la croisée des chemins, à la croisée de la Flandre et de l'Artois. Et c'était une opportunité d'ouvrir ce lieu unique en France que sera la Maison des Archers de Watt.
C'est encore un peu un chantier, vous êtes arrivé quelques jours trop tôt pour nous filmer, puisque là on vient de terminer. On va aménager dans les jours qui viennent le bâtiment donc avec son mobilier qui est en fabrication. Tout va être installé pour une ouverture, la première journée publique, le dimanche 22 décembre. We bevinden ons hier in het bezoekerscentrum in Veurne, in het historische stad- en landhuis. We hebben dat hier opgevat. Zoals je achter mij ziet, hebben we een groot fotowand gemaakt. Met eigenlijk wel de mooiste beelden van Veurne en omgeving, om zo de toerist te teasen. Naast deze fotowand zijn er ook 4 informatiemodules, waar de toerist meer te weten komt over de zee. Naast de zee is er nog een module over de Schreven, hoe kan het ook anders? Dat kadert in het project van Westhoek zonder grenzen. Naast de zee, de Schreven, hebben we de stad in ontwikkeling, waar de toerist ontdekt hoe Veurne vanuit de jaren 900 op een soort molshoop, de Motte, uitgegroeid is tot de stad die ze nu is, met eigenlijk 1000 inwoners. En dan niet onbelangrijk in het kader van de herdenking, de Grote Oorlog, hebben we een aparte module. Leuk in Veurne is de quiz. 5 mensen spelen tegen elkaar en tegen de tijd. De vragen gaan over Veurne en de regio daar rond. U mag even meedoen. Waarom moeten toeristen naar Veurne komen? Het is eigenlijk heel simpel. Dit is nog een authentieke stad, 17e eeuw, de grote markt, de gezelligheid, de terrasjes natuurlijk. En daarnaast onze troeven, bakkerijmuseum en het kasteel van Bovenvoorde. Nous avons aussi un patrimoine, une église avec des vitraux classés. Nous avons également un moulin du XVIIIe siècle. Le site de l'abbaye de Watt, où on trouve encore les ruines de l'abbaye. Er zijn tal van redenen om naar hier te komen. De Eerste Wereldoorlog is er één van, maar je kunt hier zeker een heel aangenaam weekendverblijf doorbrengen. Je kunt fietsen, je kunt wandelen, je kunt grote musea bezoeken, je kunt kleine musea bezoeken. Nous avons quand même, je dirais, 3 éléments emblématiques de notre ville. D'abord notre plus vieux monument inscrit au monument historique qui est l'église de Saint-Éloi, une halle-kerk de la fin du XVe siècle. Ensuite, notre musée des Augustins qui a été construit au début du XVIIe siècle. Et enfin, la maison de l'abbé Lemire. Alle bezoekerscentra zijn meertalig ingericht. Ze zijn ook volledig toegankelijk voor mensen met een beperking. Behalve Hazebroek, Ieper, Veurne en Watten komen er nog gelijkaardige projecten in Saint-Omer, Steenwerk, Diksmuiden en Kemmel.